ze is ook al beppen worden, dus. En Krekkelien ook nog. Welkom in deze bijzondere dienst. Het is Pampazenjoord en daarom ik welkom van harte welkom Jim Ben die een prachtige stok maken heeft met al je lekkere dingen erom. En het is eigenlijk heel gek dat je een kruis gaat versieren, want een kruis is eigenlijk een martelwerktuig. En daar is de Heer Jezus ontdekingen en een hele schoot Romeinen en Joden zijn er ook onkruisen gegaan. De bloemen uit deze dienst, die gaan als hartelijke groetnis en als natuurlijk felicitaties. Nee, dominee Tietje Hipman. Nou ben ik het even. Oh ja, de collecte, de eerste is voor de diaconie en de tweede is voor de kerk. Dan hebben we nou aankomende die in Achlem het hele meal wordt er nuttiger omdat het de witte die is. Het intostlied, even zien, binnen, heb ik nou alles neemt? Het intocht, oh nee, de voorganger is dominee Tietje, maar ja, de helemaal jongen. Op het wargel zit Tineke Gredanus. Nou, en de lector, wie er eerst net, maar ik ben een invallector. Dan zongen we nou, zat het mogelijk is, steende Psalm 118, vers 9. En dan wensen we hem een gezegende dienst. Laat us nou stil worden en us het keren naar God. Wij mogen elkaar bemoedigen, omdat us help is in de naam van de Eeuwige, die het hemel en aarde maken had, die trouw bloot en in eeuwigheid, en net losliet het werk van zijn handen. Genade maar je me wezen en vrede van God is huid, van de Heer Jezus Christus, in de meerskip van de Heilige Geest. Amen. Aan het begin van deze dienst willen wij met elkaar bidden. Heer is God, dank u wel dat jou is hier bij elkaar brengen. Dat wij in jouw ruimte wezen mogen. Dat wij er helemaal wezen mogen als mensen zijn. Lieds en grut, overal wij, elk met zijn eigen verhaal.
En wij bidden, Heer, dat wij veel mooien, dat jou er hierbij binnen. En dat wij mooi jou gaan maaien. En dat jou al jouw liefde aan ons jan willen. En net alleen nog aan ons, maar aan deze hele wereld. Voor alle mensen. En wij bidden, Heer, dat we dat met elkaar willen maaien. En dat mensen ik helpt om met elkaar om te gaan zoals jou dat graag willen. In liefde en vrede en rust. Help u om met elkaar te luisteren naar de Bibelverhalen. Dat wij jaren maaien wat jou ons zeggen willen. En dat we daarmee leven kunnen, elke dag opnieuw. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Ja, en nou binnen de bijen binnenkomen met de palmpeerskestokken. En ik denk, daar moeten we eerst even de scène. Kom je hem even naar voren en hoor je hem nog even je palmpeerskestok omheen. Dat we hem nog eventjes goed beschenken. Ja. Dan zullen we even zien wat er al je van mooie versieringen aan zit. Hè? Daar stel je mooi voor. Er zit verschillende kleuren krijpapier in. Dat is de oranje en groen en wit. En hier heb ik nog peers erop. Weet je ik iets over wat die kleuren betekenen van het papier? Wist u dat? Groen is de hoop. Ja, dat heb je heel mooi bedacht. Dat klopt. Groen is de kleur van de hoop. Van het gras, alles wat weer groeit. Hè? En wie weet wat paars zou betekenen. Wat zou paars betekenen? Kijk, dit is ook paars, zie je dat? Paars is de kleur van droevig, hè? En het is ook droevig omdat Jezus gaat sterven. Hè? Dus dat is de kleur van paars. Maar we hebben ook wit. En wit is de kleur van Pasen, van het feest. Daar gaan we naartoe, hè? Volgende week is het Pasen. En dan hebben jullie 12 pinda's gemaakt aan de stok. En wat zouden die 12 pinda's zijn? Weet jij dat? Dat zijn de 12 vrienden van Jezus, hè? Ja. En jullie hebben ook rozijntjes aan de stok. En we hebben pakjes rozijntjes gedaan, anders dan kleeft dat zo verschrikkelijk. Maar het zouden eigenlijk 30 rozijntjes moeten zijn. En dat is een moeilijke. Wat zouden die 30 rozijntjes betekenen? Weet jij dat ook? Ja, nee. Weet je wat die 30 is? Weet je nog dat Judas, die ging Jezus verraden, hè? En Judas die kreeg 30 muntstukken van de priesters, omdat hij Jezus ging verraden. Dus dat zijn die 30 rozijntjes. Die zijn een beetje kleverig. Een beetje naar, hè? En dan hebben we nog de... Even kijken, dan hebben we nog de eitjes. Nou, dat weten jullie wel. Wat voor eieren zijn dat? De paaseieren, hè? Ja, dat is van Pasen, van het nieuwe leven. En dan hebben we ook nog de sinaasappel of de mandarijntjes. Weet jullie waar dat aan doet denken? Dat Jezus aan het kruis was en dat hij zei, ik heb dorst. En toen staak ze een spons naar boven met wat zure wijn, wat azijnachtige wijn. Dus daar doet die sinaasappels en mandarijnen aan denken. En dan hebben we nog de buxus. Ja, dat zijn eigenlijk takjes. Waar zouden die voor zijn? Takjes, wat gebeurt er op Palmpasen? Ja, wat gaan de mensen doen op Palmpasen? Die gaan zwaaien met de takken, hè, als Jezus binnenkomt in Jeruzalem. Dat zijn de buxustakjes. Nou, oh, en dan hebben we deze nog natuurlijk. Ja, weet jij dat? Wat is dit? Ja. De haan, hè, die ging 3 keer kraaien. Toen Peter zei van, ik ken Jezus niet, hè, want hij was bang om te zeggen dat hij een vriend van Jezus was. Omdat ze Jezus hadden gearresteerd. Hè. Nou, wat zit er een boel verhaal aan die stok, hè? En daar gaan we vandaag nog meer van horen. Dus jullie mogen wel even gaan zitten en dan gaan we naar die verhalen luisteren zometeen. Ja?
En dan gaan we eerst een liedje zingen, wat hoort bij de 40 dagen, de tijd, de weg die we gaan naar Pasen. 40 dagen gaan wij. Dan gaan we straks luisteren naar de verhalen in Jeruzalem als Jezus daar aankomt. Eerst gaat Klazien vertellen dat hij bij zijn vrienden komt in Betanië, bij Martha en Maria en Lazarus. En dan horen we hoe het verder gaat in Jeruzalem. En eerst willen we samen bidden. God, wij bidden als wij gaan luisteren naar de verhalen over Jezus, dat wij open mogen gaan om te horen wat u ons wilt zeggen. Dat wij kunnen voelen dat Jezus vandaag ook bij ons is. Dat die verhalen ook over ons gaan. En dat ze ons hoop en vertrouwen en liefde willen geven. Dat bidden wij in Jezus' naam. Amen. Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit het Evangelie van Johannes, hoofdstuk 12, de versen 1 tot en met 11. 6 dagen voor Pesach ging Jezus naar Betanië,
naar Lazarus, die hij uit de dood had opgewekt. Daar hield men ter ere van hem een maaltijd. Martha bediende en Lazarus was een van de mensen die met hem aanlagen. Maria nam een kruikje kostbare, zuivere nardusolie, zalfde de voeten van Jezus en droogde ze af met haar haar. De geur van olie trok door het hele huis. Judas Iscariot, een van de leerlingen, degene die hem zou uitleveren, vroeg: waarom is die olie niet voor 300 denari verkocht om het geld aan de armen te geven? Dat zei hij niet omdat hij zich om de armen bekommerde. Hij was een dief. Hij beheerde de kas en stal eruit. Maar Jezus zei: laat haar, ze doet dit voor de dag van mijn begrafenis. De armen zijn immers altijd bij jullie, maar ik niet. Intussen hadden de Joden gehoord dat Jezus er was en ze gingen in grote getalen naar hem toe. Niet alleen om hemzelf, maar ook om Lazarus te zien, die hij uit de dood had opgewekt. De hoge priesters beraamden intussen een plan om ook Lazarus te doden, omdat hij er de oorzaak van was dat veel Joden bij Jezus kwamen en in hem gingen geloven. We zingen nu het lied Langs beelden van hoop. We hebben gehoord dat Jezus heel dicht bij Jeruzalem kwam, in Betanië, bij Martha en Maria en Lazarus. En nou gaan we horen wat er in Jeruzalem gebeurt. Zijn jullie klaar voor dat verhaal? Dan gaan we daar naar luisteren. Hier is Jeruzalem. De oude stad Jeruzalem. Wel 3000 jaar oud. Jeruzalem is ook een pelgrimsstad. Mensen komen overal vandaan om daar te bidden. De Joden,
de christenen, de moslims, allemaal komen ze naar Jeruzalem. En het was al 1000 jaar voordat Jezus geboren werd, dat koning David kwam en de stad nam van de Jebusieten. En zijn zoon Salomo, die bouwde in Jeruzalem de eerste tempel. En later, toen kwamen de Babyloniërs en die namen Jeruzalem in en ze verbrandden de tempel. En de mensen die brachten ze allemaal in ballingschap naar Babel. En vele jaren later kwamen ze terug en gingen ze opnieuw de tempel herbouwen. Hier is de tempel op het grote tempelplein. En hier is de burcht Antonia die er stond in Jezus' dagen. Dat was van de Romeinen en dat was een soort gevangenis van de stad. En hier is het paleis van koning Herodes. Zijn vader, Herodes de Grote, die had de tempel gerenoveerd en nog groter en mooier gemaakt. Koning Herodes. En hier is het huis van de hoge priester Caiaphas, die dienst moest doen in de tempel. En hier is de bovenzaal, waar Jezus met zijn leerlingen de Paschamaaltijd ging vieren. Om Jeruzalem heen waren muren. Zo werd de stad beschermd. Overal was een muur. En in die muur, daar waren poorten. En daardoor konden de mensen naar binnen en naar buiten. Aan de oostkant van Jeruzalem, daar is de Kidronvallei van de beek, de Kidron. En aan de overkant van die Kidronvallei is de Olijfberg. Met de hof van Getsemane. En aan de andere kant, daar is de heuvel Golgotha. De plek waar Jezus gekruisigd zou worden. En daarbij was ook een graf, dat was van Jozef van Arimathea. En Jezus die was al een aantal keren in Jeruzalem geweest als baby. En als jongen ging hij met zijn vader en moeder naar de tempel. En hij was in de tempel om met de schriftgeleerden te praten en te luisteren naar hen.
Maar vandaag gaat het verhaal over dat Jezus de laatste keer in Jeruzalem kwam. Hij kwam uit het noorden, uit Galilea, en ze liepen langs de rivier, de Jordaan, die door het landschap kronkelde. En ze kwamen in Jericho, waar Jezus Bartimaeus, de blinde Bartimaeus, genas. En waar hij in het huis kwam van Zacchaeus, de tollenaar. En op de Sabbat logeerde hij in Betanië, bij zijn vrienden Lazarus en Maria en Martha. Dat was ongeveer een half uur lopen van Jeruzalem. En de volgende dag zei Jezus tegen zijn leerlingen: jullie moeten in de stad een ezel voor mij lenen. En dat gingen ze doen. En ze brachten de ezel bij Jezus. En Jezus ging op de ezel zitten. En hij kwam de poort van Jeruzalem binnen, waarschijnlijk door de Zuidpoort. En dat hij zo de oude pelgrimsweg ging naar de tempel. En Jezus kwam binnen op die ezel en de mensen zagen daar een teken in. Dit is de Messias. En ze sneden takken van de bomen en ze zwaaiden met de palmtakken. Dat was een teken van de koning, een welkom voor de koning. En Jezus ging verder en hij ging naar de tempel, door de tempelhof en binnen in het heiligdom om daar te bidden. En 's avonds ging hij weer terug door de poort naar buiten en waarschijnlijk langs de oude Romeinse legerweg naar de Olijfberg, waar ze de nacht bleven. En de volgende dag gingen ze weer naar Jeruzalem. En weer naar de tempel. En Jezus ging in de voorhof, waar ook schriftgeleerden waren, allemaal mensen die leerden over God en verhalen vertelden. En Jezus vertelde de mensen over het koninkrijk van God. En veel mensen luisterden naar hem. En 's avonds ging Jezus met zijn leerlingen weer terug naar de Olijfberg om daar te overnachten. De volgende dag ging Jezus weer met zijn vrienden naar Jeruzalem. En nu ging hij door de koninklijke zuilengalerij naar de plek waar het Sanhedrin vergaderde, op het Tempelplein. En daar waren ook de geldwisselaars en de mensen die dieren verkochten, offerdieren en kochten. En Jezus werd boos en hij gooide de tafels om en hij zei: deze plek moet een plek zijn van gebed. En vanaf die tijd hielden de tempelwachters hem in de gaten. En Jezus ging met zijn vrienden weer terug naar de Olijfberg. En de volgende dag, de woensdag, was Jezus weer in de tempel. En er waren heel veel mensen gekomen die naar hem wilden luisteren. Want ze voelden waar Jezus was en waar Jezus vertelde, daar was God heel dichtbij. En daar kwamen de mensen heel dicht bij God.
Maar de tempelwachters, die zeiden, morgen, dan grijpen we hem. En die avond ging Jezus met zijn vrienden uit de poort van Jeruzalem en toen gingen ze nog een nacht logeren in Betanië, bij zijn vrienden. En de volgende dag stonden de tempelwachters klaar om Jezus te grijpen. Maar Jezus kwam niet in de tempel. Zijn leerlingen vroegen, waar gaan wij vanavond de Paschamaaltijd vieren? En Jezus zei, ga maar de stad in en dan zul je een man zien die een waterkruik draagt en volg die maar. En daar moet je heen gaan. En die ging daarheen. En 's avonds laat, toen het al donker was, ging Jezus samen met zijn vrienden daar naar dat huis. En ze gingen de trap op naar de bovenzaal. En daar aten ze de Paschamaaltijd. En Jezus deelde het brood uit en de wijn. En hij dankte God. En hij zei tegen zijn leerlingen, iedere keer als je dit doet en aan mij denkt, dan zal ik bij jullie zijn. En na de maaltijd ging Judas weg bij hen. En hij ging de stad in. En Jezus en de leerlingen gingen terug naar de Olijfberg. En Jezus ging door naar de hof van Getsemane, want hij wilde nog bidden. Ondertussen vielen de leerlingen in slaap. En toen Jezus bij hen terugkwam, toen waren daar de tempelwachters. En op aanwijzen van Judas grepen ze Jezus. En ze namen hem mee, terug naar Jeruzalem. En ze brachten hem naar het huis van de hoge priester Caiaphas. En Caiaphas begon hem allemaal vragen te stellen, maar Jezus gaf geen antwoord. En Caiaphas werd boos, woedend. Blasfemie, zei hij. Die man denkt dat hij God is. En Caiaphas liet Jezus naar de burcht Antonia brengen, naar de gevangenis. En de volgende morgen werd Jezus daar bij Pilatus gebracht, de stadhouder van de Romeinen. En Pilatus die vroeg, ben jij de koning van de Joden? En Jezus zei, u zegt het. En verder zei hij niets meer. Pilatus wist niet wat hij met hem moest. En hij liet hem brengen naar koning Herodes. En koning Herodes begon Jezus ook allerlei vragen te stellen, maar Jezus zei niets meer. En het begon Herodes te vervelen en hij stuurde hem terug naar Pilatus.
En Pilatus liet Jezus aan de mensen zien. En hij vroeg: als het Pascha is, laten wij een van de gevangenen los. Wie zal ik loslaten, Jezus of Barabbas? En de mensen riepen: Barabbas! En Pilatus vroeg: maar wat moet ik dan met Jezus doen? Kruisigen, kruisigen, riepen de mensen. En de soldaten maakten Jezus klaar om gekruisigd te worden. En hij moest zelf zijn kruis dragen en liep de weg door Jeruzalem, door de poort naar Golgotha. En daar werd Jezus aan het kruis geslagen. En die dag is Jezus gestorven. Nog steeds lopen pelgrims nu deze weg om Jezus te gedenken en om te bidden. De Via Dolorosa, de weg van de droefheid. En ze haalden Jezus van het kruis af toen hij gestorven was. En ze legden hem in een nieuw graf dat ze gekregen hadden van Jozef van Arimathea. En er werd een grote steen voor de ingang gezet. En de volgende dag was het Sabbat. En het was heel stil in Jeruzalem. Het was alsof je de aarde hoorde ademen. En de volgende morgen, heel vroeg, gingen vrouwen naar het graf. Want ze wilden heel dicht bij Jezus zijn. En aan hem denken. Maar toen ze bij het graf kwamen, toen was de steen weg. En ze keken in het graf. En het graf was leeg. Het was een dag van verdriet. Maar het werd ook een dag van blijdschap. Want op een of andere manier voelden ze dat Jezus bij hen was. Net zoals wij ook nu kunnen voelen dat Jezus bij ons is. Dat is het hele verhaal van Palmpasen tot aan Pasen. En bij dat verhaal gaan we deze week stilstaan. En ik hoop dat jullie allemaal kunnen voelen hoe Jezus zo bij ons is, ook nu, in ons leven. En dat hij ons vertrouwen wil geven. Dat hij ons hoop wil geven. En dat hij ons zijn liefde wil geven. Dat is het verhaal van vandaag. En nu gaan we een lied zingen. Dat staat op de schermen.
Wij willen nou maar elkaar bidden en danken. Ik zou Jood bidden willen van Geertje Anema, die het morgen opereerd wordt, een nieuwe heup krijgt, in Boksmeer, wat zeg maar in. Ik bidden willen voor Hans Boek, die een hartinfarct gehad heeft. Het gaat gelukkig wel goed mee, maar we hopen dat het goed mee geen blauwe mee. Misschien is er nog iets wat je niet meer willen. Dan kan dat we van bidden zullen of danken. Voor Harry Jonker. Ja. Ja, die het dreig met de chemokuren, ja. Zullen we maar elkaar bidden. Dank Heer dat wij hier jaren maaien naar het verhaal van Jezus. En dat wij veel maaien dat jou bij ons binnen. Dat wij jouw vrede en liefde ontvangen maaien. Zo bidden wij voor elkaar en voor deze vrouw, Heer, dat alle mensen die vrede en liefde vinden maaien. Wij bidden ik voor mensen die het moeilijke dagen hebben, van ziekte en verdriet. En hier denken we speciaal aan Geertje Anema, aan Hans Boek, aan Harry Jonker. En al die oren die wij in dus het ik nemen. En wij bidden om jouw liefde en jouw licht om haar heen. Wij bidden voor jouw stad Jeruzalem om vrede. Wij bidden voor alle volken om vrede en jeugd. Laat jouw geest in mensen wezen, Heer. Wij bidden om jouw nabijens in deze goede, stille weken, dat wij vielen maaien, dat wij mooi gaan, die wij naar Pesken. Dat jou ons mooi nemen op die wij naar Pesken. In de stilte bidden wij tegen jou. En met elkaar bidden wij de woorden die Jezus ons joen het. Onze Vader die in de hemelen zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel als ook op aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schulden. Gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking. Maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Dan is het nou tijd voor de collecte en zongen wij daarna eens laatste lied. Ga dan op weg.
Wij zijn haast aan het aankomen van deze chest. Er is geen koffie drinken, want we moeten als snel gauw naar huis staan. En de band die zullen fruitbakjes rondbrengen. En je mag je als de eerste tjerken, mag je bestokken. En dan kunnen je me op reis. Voordat wij de tjerken uitgaan, mag wij de zegen vregen van God. De genade van uw Heer Jezus Christus. En de liefde van God en de meerskip van de Heilige Geest. Wees mij hem alleer. Dan mag je door de stokken pakken en dan zongen wij man voor het doelsje en jong. Oh, samen van de koning.